Ik ben Tjerk Ooistra, creatief conceptontwikkelaar. Dat betekent dat ik regisseer, dat ik scroll en vaak die zaken maar kan combineren. Nou, we hebben voor mij van kinderzoen, dat is die plots door Jarvet, doch ik joen ben we dwaande mij. Een van de eerste opstartjoenen van het nieuwe binnenloftspul in Weidem. Dat is theater binnen, maar we zorgen wel voor dat het roen om in de zee bad en daarom hebben we er ooit een grapje van maken nemen dat binnenloftspul. Maar vaak gaat in alles wat ik met toneel en theater doe, gaat de communicatie, zowel de teksten, zowel de repetitielering, zowel de mailtjes en alle orencommunicatie gaat vaak in het Fries. Nou, ik denk dat het wel beter is dan dat men wel denkt. Ik zeg heel iets meer, jongeren en nog jonger als ik, die zeggen gewoon dat die in het Fries dwarren te sms'en en dwarren in het Fries te mailen. En dat is natuurlijk het begin weer van een verbetering.